Zet de lichter een tikje hoger. En dan je precies inrieden, want sis maar hier. De wind verwaait zijn wudden tussen de groene loffen. De aanbieten wudden vallen in stikjes, in bakjes, die telt worden zullen in opstapelen varianten. De nummers en de letters vormen een verbinding naar een toekomstig bestaan. Het is de baas, de wudden een tikje op te lichten. En daaronder het belang van heel verwaaide wudden in boeken als ploegizes waarom te vinden. Wij horen hier in deze geweldige kerken een dichtersdeclamatorium en net zomaar een dichtersdeclamatorium, een derde dichtersdeclamatorium. Wij gaan een list maken, Muis Traien, Gouden Lieve Kok, de widow van dichter Abel Oorstra, Siets en ik, we gaan een list maken. Of eigenlijk had Siets een list maken, maar eerst 10 dichters die in de laatste 10 hier stonden binnen, die net meer onder ons binnen. En ja, die dichters hadden poëzie, die wordt net meer voordroegen door de dichter zelfs. En 10 uur voor die list hebben we een list geersteld Muis Traien van libbene dichters die werken voordragen gaan hier in deze prachtige kerken op 14 september. Een aantal dichters betocht werd ik echt een persoonlijke relatie met hier. Dan ben ik een aantal grote dichters stolende oude jaren. En we moesten natuurlijk wat behind houden. Dus de selectie hier wel breder wijzen kennen, ik wil groter wijzen kennen. En we hopen dat we takken hier gewoon verder gaan en dan komen al die stemmen wel aan bod. Maar ja, deze wat wie er? Alve, Tolve? Tolve derde dichter. We eerst 10. Ja. En dan ben later, toen zijn we tijdens een oerlist van, oh wacht, die en die. En want Jos heeft er nog wat tussen gescoot. En toen kwamen we op 12, maar toen heb ik gezegd, nou maar we ophouden, nou maar we stopje. Maar toen zit hij met 16 en dan wordt de voordracht, maar ik, het barn zelfs, dat wordt te lang. En dan moest vanzelfs ik, de dichters die het voordragen gingen, ja, dan moest ik een beetje in verhouding houden. Dus de moest om maar stopje, want anders rent door de hoorn. De legendarische Skiergot onthilligend knippend lidden. En Tarzan die apeman besjocht op zijn troon het schouwspul. De gouden keutels van JC werk je uit de voegen squorrend. To be or not to be, Marlon Brando als vlees worden schepper. De deer van het libben reist van Channel 1 en X. En de schonken van de Hingeman donsje, liekers twee rietswiepjes die het geniet voor sissen. Priores van de 21ste eeuw, twee dronken vrouwen bevredigen die mythe. En de special kill is nonsens. Higenoord van het kietelien van vrouwjes hogen. En een erotisch universum prikkelt de luzen in de pelzen. En de heilige iertslakken krollen als losbrutse mirages om de stompe ekels van de poëzijkritiek. En het Hollandsk voorhoedje van de redepinnen rekt vol vuur. Het beziekt nog 1 keer de Spaanse kraag te vernietigen. Maar het jongen voor de tjerken jouwt nog geen vrije eenheid. De aanleiding is eigenlijk Abel Oorstra, die hier aan de noordkant van deze kerk begroeven luidt. Die had in 1961 ooit een dichtersdeclamatorium in Grauw in de Sint-Pieterskerk gehouden.
Hij zie bij een studentenvereniging, houdt een lustrum. En had Bartier met Jitte Piepinga een prachtig dichterevenement georganiseerd. Abel Oostra zijn bondel hebben we vorig jaar ombeen. En toen zitten we bij elkaar en dan dachten we, goh, dat is prachtig. Kunnen we hier net wat meer mee? En toen kwamen we eigenlijk op het idee van, ja, maar we kunnen meer verstoorde loden jaren later. En zo ben we op dat, nou ja, die combinatie van declamatorium en de dichters, ben we hier opgegaan. Ja, er kwamen heel nieuwsgierig twee binnen waren op dat punt. Hier straks op 14 september, want nevens mij weer dat. Nou, ik weet niet eens wanneer dat West had, maar in Tresor is regelmatig het Skruwerscafé. En op een stuit wie een Skruwerscafé, nevens mij is dat wel weer Oorlelien. En toen zitten we daar te praten. Wie is toen dat zo? Ja, Arjen Wieder. Arjen Wieder, Arjen Hut, de dichter van Friesland en Siets. En ik weer echt niet importeren over wat zullen we jongens voordragen. En toen skeert Samma over tafel, nou, we doen wat van een Frieske dichter die er net meer is. En toen hebben we daar... Hebben we een paar keer. Ja, een paar keer dien. En toen zijn we weg van, oh, dit is wel... Maar dat verdween weer onder de tafel. En toen kwam Siets mij dat hele Abel Oorster verhaal. Dus toen kwamen die twee dingen binnen van, ja, dan is nou het moment om dat uit te werken. Maar Siets en Gode Lieve, die zijn de initiatiefnemers vanwege Abel zijn bondel. En ik ben later vanwege de Tresorbar de biescoot. En dit is wat het aanstaan is op 14 september. We zijn die loden kwijt. We zijn kwijt hoe zij verdroegen. En dat werk, dat is spietig dat in boeken bedobbel uit, hoe mooi dat ik is. Maar dat wil je ik eigenlijk klinken litten. En dus het gaat om de dichters, om die stemmen weer te leven te brengen. En het gaat uiteraard om een geweldige poëzie die ze schrijven. Hij zal de eerste net wezen, de laatste lieke min, de derde dat ik op wachtje. Liek als ik hem, zal hij mij waarom kennen. De vreemde die er leeft hier en net meer mist. De vreemde die hem even onrekt, te kwad, te min. Alle keren als ze aan hem tinkt, hem merk biedt in een wild toegroeide tuin, zijn jermen en zijn hannenfield, zijn warme lief. Ze zijn alle lieke wichtig. Ze zijn alle net meer onder ons. Ze hebben alle geweldige poëzie schreeuwen. Doe Jesse net meer om. Ze wijst je ook van pad naar uzelf. Wij dragen nog voor. En wij staan dus op een podium. Wie we rust uitnodigen. Maar die vrouwen en maalje, die kun je net meer uitnodigen, maar hun eigen bondel onder de jerm. Dus ze zijn alle tolven. Zullen we zo om en om nemen? Ze hebben gewoon van de Sesamstraat gehaald en gewoon om en om gewoon. Ja, dat doen we. Begin dan maar. Willem Abma, Jan Doortinga, Josse de Haan, Hinderk Hannema, Tjesse Hettema, Jelle Kaspersma, Battele Laverman, Achie van der Meer, Abel Oostra, Jacobus Q. Smink Griet Witbraat. en Pieter Ierdema. Dat is toch geweldig? Ja, nee, maar Ja. ze zijn alle lekker wichtig. Ja. Ja. Ja, ik twijfel hier nog even of ik nog nemen, want we hier heel graag Boukje Wietsma erbij houden. Nee, dat moet er vol even bij. Dat uit respect voor Ernst en de Maar familie. Ja, de familie weer dan nog net ontstaan. Ik ben van het Paupercollectief uit Leeuwarden, het Dichters- en Kunsterscollectief. En wij werken in Bulten met muziek. Of muzikanten of muziek. En het is eigenlijk een soort Pavlov-reactie. Als ik ergens steen of er is een barn waar ik bij belutsen ben, dan vraag ik van, hij je mij niet om muzikanten. Axel Hofstede, pauper en Wilco Hoekstra, ik pauper. Wilco is percussionist en Axel is gitarist. En ik ga mij Siets en Gode Lieve Oerlijn, Sylvie ik muzikanten vragen.
En toen zijn we alle drie ja. Dus Axel en Wilco die spelen bij binnenkomst van het publiek, in een pauze en naar oren. Maar er zijn ook een paar dichters of voordragers die haar spelen tijdens de voordracht. Want vanzelf, ja, dat is mijn declamatorium, dat is ook mijn muziek. Ja. Dus wij gaan Vaak is dat afwisselend, hè? Ja. Poëzie, muziek. Maar wij jouwen de dichters ik de gelegenheid om met de muzikanten op te treden. Dus als die graag muziek op achtergrond willen, dan praten ze even met de muzikanten. Dit is de sfeer ongeveer die we deel zetten willen. En dan beginnen die muzikanten en dan valt het in. En dat is een manier van voordracht die ik wel eens door dat kan zo dragend wezen. Dat kan zo geweldig wezen. Ja. Dus we moeten dat declamatorium dus een beetje opscortje en de boel in het trommelkast smitten. Dat is het vleugje rock'n'roll. Ja. De deer. Ik geloof heel sterk in de zielen. En mijn lichaam is dan, het is het eind van mijn lichaam. En het is ook het eind van mijn geest, want ik kan net meer uitdenken, maar mijn zielen, die krijgt dan weer de vrijheid om hokkenverbinding dan ik maar uit te vinden, op te zieken. Dat is voor mij de deer. Ja, dan kijk ik het beste worden nog een helft van Chis Hettema. Mijn beste vriend die ik dichter wie en verstoon is. En die zei in een van de laatste dagen dat we er heen, hij wist dat er sterft zo, van jongen, ik kan een prachtig leven hebben. Ik heb zo'n zin om een nieuwe reis. Nou, dat vond ik geweldig. Dat je zo zin de jongens kennen en zo hoe die grens in de stappen. Dus dat had ik altijd mijn naam van, goh, ik heb zo'n zin om een nieuwe reis. Ja, dat kent ik wijzen hoe pijnlijk ik voor de achterblijvers. Hoe pijnlijk ik voor een ziekteproces. Dat speelt al weer mooi, maar toch leeuw ik in de diepte dat je naar je reis omgaat. Een vers van Abel Oostra. De dichter die begroeven is aan een watkant van deze kerk. Likos naar een rieten van goel. Likos naar een rieten van goel, sa viel de holle. Rijndrippen kunnen het watervlak maar even versteuren. En het vleurs tussen mijn tinken en mijn dwaan is mijn wilde tamtam van het vielen tramtjerre. En sjoch de Rijn maakt het zuivere krinkjes. En hark die fine kristallen roes. Uit de kleren loft waait een sterke wind. Loekt heeg, troch de droeg roezende kroon. En risselend stouwen blijden oer de groen. Op een veert polsket een eindje in de baren in. Maar de sutrigers van de simmer ken dit net oors. Jou het oor, het verwiljen is net te keren. De wien is in het onhouden fieste sterk. Het wrakslentje in de stream in verlieste. Vaaks is het tak om hier op dit groenstuk mijn vrouw en ben wol een simmer te belibjen. Maar de laatste roze roos die het nou verwindert, komt mij op het moed. En voorbij binnen de nachten dat we omskaaien in het bos, stilstaan op het paad, dien dimmen opsjen in het moaneskaat van een hemel van bjerken. En het onbewegelijk viewen van de toeken, het surijn spruten van de wattels, de volslijne harmonie. En het toonlezen lied van dien vielen hier stenen wie, onder de wondere opvlecht van us viel. En wie herkeert ze het licht door het bos, dat diep in een skimmer gelenen, en sjogge u zelfs hoorn in horen, naar de grijde. Oer de heuvel, onder de beem, langs het wetter op het lamplicht van het jagershoes ta.
En waarom op het paard dat wie vaak een roen bezetten me de langst naar uw innerlijk peteer. Maar vreemd dreun mensen langs me hinnen. Vanke, waarheen wie het oer? Als dien hoorn me eventjes roerde en wie in was lood. Oeral zocht ik op dit paard om me hinnen naar dien omwinderende eeropslag. En naar dien eer en naar dien het. En de ierde bestuurjend licht. En het libben sprekend wut. En de meeske joene leefde. In de oneindige romte van het al us miet bestee. In de eeuwig dwarjende tijd us beheinde biografie. Is mijn begrip een zoonkerel. Is mijn stribjen een hoontaast. Is mijn leefde een hetslag. September. Op een snijn, uiteraard, snijn te midden. Derde dichtersdeclamatorium in de Johanneskerk in Weidum.